Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies. Welkom bij Inkoppers. Mijn gast van vandaag is bezig aan zijn tweede seizoen bij voetbalvereniging RKTSV. En volgens mij stroomt in zijn familie voetbal door de aderen. Mijn gast van vandaag, Henk Stawenga. Henk, welkom. Dankjewel. Hoe is het met je? Ja, prima. Goed. Ja, druk? Ja, heel erg druk, ja. Het balletje rolt weer, hè? Het balletje rolt gelukkig weer, ja. Ja. Hey, waar is jouw eigen voetbalcarrière begonnen? Mijn eigen voetbalcarrière is bij SV Langeberg begonnen. Daar ben ik in de jeugd gestart in de F toenmalig. Doorgevoetbald tot in de A van SV Langeberg. Daar een zware blessure gekregen aan mijn knie. Doordat ik op een hoog niveau deed worstelen, moest ik die carrière eindigen. Dus ook het worstelen viel weg en het voetballen. Uiteindelijk toch na een aantal jaren herpak, waardoor ik bij vrienden in het team ben gaan voetballen. Maar toch weer die knie, weet je wel, ging opspelen. En toen heb ik gezegd van oké, nu is het over en nu ga ik ook ermee stoppen. Nou, en van daaruit ben ik de jeugd gaan doen bij Langeberg, gaan trainen. En als eerste was dat bij mijn broertje in het team. Dat was toen ook in de FE. Waardoor ik het trainingsvak eigenlijk een beetje ingerold ben. Ja. Dus je bent eigenlijk alleen bij Langeberg geweest, zeg maar, in de jeugd en toen moeten stoppen helaas. Ja. Maar dat je geworsteld hebt, dat wist ik helemaal niet. Ja. Kan het verpast met voetballen? Ja. Inderdaad. Daar was ik altijd mee bezig. Het voetballen liet ik daar eigenlijk een beetje bij liggen. Maar ja goed, aangezien ik altijd op voetbaltrein was, met mijn vader, die daar ook keepte, ging ik toch weer het voetballen in. Maar uiteindelijk toch moeten stoppen door die blessure. Wat had je voor positie, wat speelde je? Altijd in de verdediging, rechtsback. Ik was wel een harde speler, gemene speler. Dat lag wel in mijn aard, ja. Ik heb daar straks een stelling over. Ik vind namelijk dat, volgens mij kunnen verdedigers hele goede trainers worden. Omdat ze eigenlijk tijdens een wedstrijd altijd alles voor zich zien, weten wat je bij balbezit kunt doen, dat je het goed kan zien, ook met een tegenaanval. Ja, in principe heb je het spel wel voor je en kan je wel het spelletje lezen natuurlijk. Je ziet wat er voor je gebeurt. Ja, in de coachmomenten zit je daar dan goed in. Mm-hmm. Maar nogmaals, in de jeugdfase ben je daar niet zo erg mee bezig. Dus dan heb ik die momenten eigenlijk niet zo erg meegemaakt. Mm-hmm. Goed, op een A, daar heb je er wel wat mee te maken, maar daar heb ik niet veel gespeeld. Ja. Hoe oud was jij toen je moest stoppen? Ik was volgens mij 18. Oké. Ja, 18. Vanaf die periode naar die rust ben je gaan toeleggen toch wel op het trainen? Eerst met de jeugd? Eerst met de jeugd, maar niet bewust. Echt gewoon, omdat mijn broertje ging voetballen, had ik zoiets van, lijkt me leuk om daar ondersteunend in te zijn. Dat ben ik toen gaan doen. En uiteindelijk is hij naar de Burgia toen gegaan, van Langeberg naar de Burgia. En toen heb ik eigenlijk een time-out gepakt, omdat ik destijds werden mijn kinderen geboren. Ja. En toen heb ik een rustperiode daarin gepakt. Mm-hmm. Toen mijn jongste wilde gaan voetballen, toen heb ik de draad eigenlijk weer opgepakt als trainer. Eigenlijk weer als vader, dat je staat te kijken, dat je denkt, wat die me nou allemaal is te vertellen, dat kan ik beter. En toen ben ik daar weer ingerold in dat trainingsvak. Maar niet de typische doorsneevader, hè? Nee. Een beetje meer voetbal in Nee, precies. Ik had respect voor de trainer die er stond. Het was zijn ding die hij moest doen. Maar voor mezelf had ik zoiets van, wat jij kan, dat kan ik ook. En misschien wel beter. Ja goed, dat inzicht kun je hebben op dat moment ook. Ja. En dat was je eerste club waar je begonnen, was dat ook Langeberg? Bij Langeberg heb ik de jeugd helemaal doorlopen, tot aan de A-jeugd destijds. En van daaruit ben ik naar Amsterdam gegaan. Daar ben ik gevraagd geworden om daar seniorentrainer te worden. Ja, dat was voor mij zoiets van,
altijd met jeugd gewerkt en dan met senioren. Ja, hoe ga je daarmee om? Ja. Hoe zou ik daarmee om kunnen gaan? Ik heb toch die stap gemaakt en uiteindelijk is het me heel goed bevallen. Ik heb daar toen de tweede gedaan. Ik ben assistent bij het eerste geweest. Daar ben ik ook mijn Had je trouwens, als ik even mag onderbreken, had je daar iemand waar je je eigen kwijt kon wel? Omdat je beginnend trainer was. Dat je zegt van, ik heb een luisterend oor voor je? Of ja, ik had daar wel mensen rondlopen die met mij altijd evalueerden van hoe zie jij dit? Ook het magneetbord erbij van hoe zie jij die situatie, hoe zou jij gaan spelen? Dus ja, dat was wel een klankbord waar je altijd op terug kon vallen daar. Uiteindelijk ben ik daar de TC3 gaan volgen. Hadden ze me gevraagd van Henk, wil je geen TC3 gaan volgen? Nou, dat ben ik binnen Amsterdam, die hebben me daar de gelegenheid in gesteld en dan ben ik dat gaan doen. Was er nog in Nieuwstad toen? Nee, Sittard. Sittard ook? Ja, in Sittard. Bij VV Sittard hebben we toen de opleiding dan in principe gehad. Lejeune? Bij Lejeune toevallig gehad? Of? Nee, dat was Jos Zwarts en die Maastrichtse, die weet ik even de naam niet meer van. Ja, ik weet wel wie dat is, klopt. Dus ja, goed, daar de opleiding gedaan bij Amsterdam. Het tweede gedaan. Uiteindelijk werd de eerste elftal trainer ontslagen. Toen heb ik met Mark Smeets hebben we dat opgepakt, dat eerste elftal. En dat was destijds de 6e klasse. Zijn we toen kampioen geworden naar de 5e klasse. Dus ja, toen kwam Langeberg weer om het hoekje kijken. Dus daar zat Mark Zwartjes met mijn broertje, die waren daar aan het roer. Toen kwam de vraag of ik geen interesse had om er weer terug te komen naar de oude liefde. Ja. Daar hoefde ik niet lang over te denken, dat heb ik ook gedaan. Ik ben teruggegaan, daar assistent geworden van Mike Zwartjes, samen met mijn broertje. En van daaruit het tweede elftal destijds opgepakt. Dus maakte mijn broertje de stap naar Passert VKC. Zochten ze een trainer voor 2 en ja, goed, daar kwamen ze bij mij uit en dat heb ik toen opgepakt. Had je meteen in de gaten toen je echt begon, zelfstandig, vanaf Amsterdam, van wat zit er wel in? Ja, ik had wel altijd het idee, zeker bij Amsterdam, dan ga je naar jezelf kijken van, bevalt het je? Je krijgt wat reacties om je heen van spelers, ook vanuit het bestuur, die tevreden zijn. Bij Langeberg viel dat ook op, van hij heeft toch weer een stap gemaakt, hier kan hij weer doorgroeien. Nou, en uiteindelijk heb ik die stap toen ook gemaakt voor door te groeien, voor daar bij Langeberg. Nou goed, daar heb ik veel geleerd in die tijd. Mark Zwartjes liep toen ook al jaren bij. Nee, precies, daar heel veel geleerd. Ook van mijn broertje, heel veel geleerd. Maar ook zij van mij. Dat die ook zei van nou goed, ik leer van jou en jij leert van mij. En dat zal ook altijd zo blijven. Je leert van iedereen. En goed, dat is gewoon een hele goede leerschool voor mij geweest. Maar altijd, dat hij ook zei van, blijf altijd bij jezelf. Ga niet kopiëren, ga niet denken van, ik ga het zo doen of ik ga het zo doen. En dat heb ik ook nooit gedaan. Ik ben altijd bij mezelf gebleven. Maar tuurlijk, de punten wat je mee kan nemen van iemand in zijn ervaring, die neem je zeker mee, absoluut. Absoluut, maar kijk, kopieergedrag kun je ook niet doen als trainer, want als er iets fout gaat, je kunt de uitleg niet geven op dat moment. Nee, precies. Snap je? Je imiteert iemand dan, hè? En dan kun je niet zeggen van, ik had dat zo gedaan, die situatie of dit of dat. Hè? Nee, klopt. Dus dan Langeberg ben je naar een andere... Toen kwam mijn eerste klus eigenlijk als hoofdtrainer. Toen kwam het moment, bij Langeberg hadden we een goede tijd gedraaid. We werden met 1 en 2 kampioen. Toen had ik zoiets van, nu wil ik op eigen benen staan. Hè. Ik ben altijd dan in dienst van anderen geweest en nu had ik het gevoel, nu wil ik het zelf eens een keer doen. Nou, op Dussenbos werd mijn eerste club als hoofdcoach. Daar goede gesprekken gehad, een prima vereniging, liet hem ook helemaal vrij als beginnende trainer. Wat ik heel belangrijk vond. De mensen om me heen die met mij waren. Ik had daar gewoon een goed team staan. En
Nou goed, we hadden afgesproken van nou Abdisserbos wil naar die 4e klasse, wil een keer uit die 5e klasse. Maar ja goed, toen ben ik daar eigenlijk begonnen met het puinruimen, even neerbuigend te zeggen. Dat werd me niet in dank afgenomen, want die jongens die zaten daar jaren, die speelden daar jaren op dat eerste elftal. Maar ja, toch door kunnen drukken hè, voor vernieuwing erbij te halen, buiten de club om. En uiteindelijk gaven ze me 3 jaar voor te promoveren of een kampioenschap, maakt ook niet uit. Ja, en dat lukte ons al in het 2e jaar. Dat is een redelijke tijd als een bestuur je 3 jaar geeft. Ja, precies. Maar ja, goed. Ook daarin waren ze heel duidelijk van, ja goed, we geven je de vrijheid, je kan doen wat je wil, we staan achter je in je beslissingen. En ja, dat was gewoon heel fijn werken daar bij Abdisserbos. Ja, dus 3 goede jaren gehad. Ja, absoluut. Ze wilden nog een 4e jaar toen met me door. En ja, doordat ik een andere aanbieding kreeg, ben ik gaan twijfelen van ja, ga ik het doen, ga ik het niet doen? Is het misschien te lang dat ik bij Abdisserbos blijf? Ja, dan maak je een afweging van oké, ik ben naar iets nieuws op zoek. En dan ga je toch die stap maken. Ja, en dat werd KCC? Dat werd KCC, ja. En dan zul je het zien, hè, je komt ook wel eens goede paden tegen op weg als trainer, hè, maar KCC ben je geloof ik maar 1 seizoen geweest. Want ja, helaas wel. Op zich een prima vereniging. Prima team had ik daar. Goed, tot op een gegeven moment ik een telefoontje kreeg van de voorzitter van ja Henk, het slot gaat daar erop. Het is eigenlijk voorbij. Dus ja, dat was wel teleurstellend. Ik had toen in die tijd, voelde ik het wel al een beetje aan van oké, dat gaat niet goed hier. Dus ik had mijn contractverlenging had ik gezegd van ja oké, ik ga niet verlengen. Toen hadden ze destijds Roger Peters aangesteld als nieuwe trainer. En kort daarna ging het slot ook op de poort. Dus het voorgevoel was wel goed van me. Ja, het was Kev en Corrie Vallen. Ja. Dat is een samensmelting van... Daar is veel clubs verdwenen. Hè? Ja, zo jammer. Ja. Nu dat ik nog eens langs dat veld rijd, dan doet het je toch pijn dat je denkt van ja, je bent maar een jaar daar geweest. Normaal ben ik niet een trainer die een jaar daar blijft, dan wil je ook in die opbouwfase voor iets te bereiken. Ja, en dat heb ik daar niet kunnen waarmaken. Ja. En dat vind ik wel spijtig. Ja goed, maar ik denk ook van de ene kant, het hoort ook bij het vak als trainer zijn. Je kunt ook een keer je ontslag krijgen. Als je het niet verwacht, het minste onverwacht Zeker. is. Ja. Ben je een trainer, Henk, die zegt van ik ben bijvoorbeeld bij Abdisserbos bij 3 jaar gebleven, hè? Ja. Dan ga je weg. Heb je dan zoiets dat je toch met het bestuur afspreekt van luister, als je op die manier door blijft gaan, investeer met wat jongens van buitenaf of eigen jeugd en dat systeem, heb je dan graag dat ze dat ook doortrekken? Of zeg je van, ik heb hier 3 jaar gewerkt, het is leuk als nou een nieuwe trainer komt die met 2 spitsen gaat spelen of met 1 spits, dat boeit me niet. Nee, ik heb, en ik denk dat veel jongens dat kunnen beamen, een gedeelte die is naar mij toegetrokken nu, waar ik nu voetbal of trainer ben. Ik heb de jonge garde de kans gegeven om in de selectie van 1 te komen. Uiteindelijk zijn het ook basisspelers geworden. We hebben toen afgesproken, oké, we zitten in een opbouwfase, we gaan van 0 punt. Willen we ergens naartoe als vereniging. Ik vond ook dat het goed was vanuit de vereniging, want we willen daar naartoe. Dat is vind ik wel heel belangrijk dat een vereniging dat heeft. Want als een vereniging iets niet heeft waar je naartoe kan bouwen, dan ben je maar gewoon wat aan het doen. Dus die vereniging had dat en de jonge garde heb ik in laten stromen in het eerste. Die voetballen nu allemaal op dat eerste elftal. Ja. Uiteindelijk toen ik daar kwam hadden ze, ik geloof 3 elftallen. Als je nu al ziet, 2 dames elftallen. Ik geloof nog een 4e en een 5e elftal erbij. Dan geniet ik daarvan. Dan ben ik onderdeel geweest van die vereniging van waar ze nu staan. Ja. En ze kunnen nog verder uitgroeien. Dus dat vind ik wel mooi om te zien. Ja. Alleen, jouw eerste jaar bij RKTSV, zat je gelijk in die coronaperikelen. Dat klopt, ja. Zoals was zoveel trainers al die dat hier hebben meegemaakt. Nee, precies. Maar... Ja, je zit daar in die coronaperikelen. Toen ik daar aangesteld werd,
had ik toch een hele andere basis elftal spelers. Uiteindelijk, in de laatste dagen van de overschrijvingen, gingen wij de beste spelers van TSV gingen lopen naar LSC. Dan zat je alweer met een probleem. En kwalitatief ging je toch achteruit. Goed, ik ben een trainer, ik laat niet het mes in de varken steken, dan zet ik 200% mijn schouders weer eronder en probeer er toch weer wat van te maken van die groep. Uiteindelijk in het eerste jaar heb je niet veel kunnen laten zien en niet veel met die groep kunnen werken. We hebben wel doorgetraind in die coronaperiode, maar je ziet toch dat de animo dan wat minder wordt. En dat jongens zich toch sneller afmelden en de trainingsopkomst wat minder wordt. En die hebben geen zin om 2 tegen 2 te spelen en 4 tegen 4. Toch heb ik het gedaan, maar je ziet die animo dan afnemen. Ja, ik heb het er vaak over gehad. Ik zou het zelf niet prettig vinden. Nee. Het is zo vervelend. Hè. Ja. Goed, die periode is gelukkig nu voorbij. Nu zit je volop in de competitie. Klopt. Wat ook heel spannend is nog, hè? Zeker voor TSV. Hè? Ja, het is heel spannend. Goed, we staan op de onderste plaatsen. Maar goed, ik ben ervan overtuigd. Hè, en nu de groep. Die herpakt zich. Ik ben ervan overtuigd dat we daar wegkomen. Er komen nog een paar spannende wedstrijden aan. Dan zie je toch dat in die groep wat begint te leven. En dat is toch mijn winstsituatie geweest. Dat ik altijd positief ben gebleven naar die groep van mannen. Het zit erin. Daarbij heb ik wat oud-gedienden terug kunnen halen. Die zo belangrijk zijn binnen die groep. En in die samenwerking met oud en jong, en dat ik dan zie hoe die jonkies een bejubelen in het kleedlokaal, dan springen mij wel de tranen in de ogen en denk kijk, hier doe je het voor. En hier doe je het met z'n allen voor. En ik ben er wel van overtuigd dat we nog mooie momenten kunnen gaan meemaken. En het zal niet makkelijk worden. Je hebt nog een aantal wedstrijden te gaan. Je krijgt er nog te veel uit de middenmoot, zag ik. Hè? Ja. Je krijgt beide koplopers nog, die krijg je ook nog. Dus oké. Dan krijg je ook nog zo'n rare situatie natuurlijk. Want je gaat komend seizoen beginnen bij een andere club. Ja, klopt. En dan krijg je, dat hebben al veel trainers meegemaakt, ook in betaald voetbal. De situatie, je hebt nog kans dat je dus misschien ook in klasse lager begint. Ik hoop het niet, voor beide niet natuurlijk, maar het zou kunnen. Hè? Ja, dat zou zeker kunnen. Velen spreken me daar ook op aan. Hè. Hoe ga je die wedstrijd in? Goed, de mensen die mij kunnen, ik ben een winnaar. Ik wil alles winnen. En ik ben nu in dienst van RKTSV. Ja, zo ga je maar winnen. En ik wil ook niet degraderen. Nee, ik wil er ook niet op mijn cv hebben staan. Dus ik ga er ook alles aan doen om niet te degraderen. En Passart is een wedstrijd, daar ga ik volgend jaar naartoe, maar dat is volgend jaar. En die hoort nou bij deze competitie. Precies. En vanaf juni of juli, zeg maar, dan komt de rest aan de beurt. Hè? Dat klopt. Ja. Hey, even wat anders. Je komt met een, mag ik toch wel zeggen, voetbalfamilie, hè? Ja, ja dat klopt. Niet? Ja. Je broer, je hebt nog een familielid die zit nog bij Groene Ster. Ja, mijn vader die is altijd keeper geweest bij Langeberg. Mijn broertje ook altijd bij Langeberg gevoetbald. Amor, mijn schoonvader die bij Groene Ster aan de slag is. Mijn schoonbroertjes die bij mij in het team voetballen. Dus wat dat betreft zijn we wel een voetbalfamilie. Ja. Bijzonder bijkomstigheid is dat jouw andere broer Kevin, die traint natuurlijk Vaasraden. Dus er zijn natuurlijk 2 speciale duels geweest dit seizoen. Hè? Ja, absoluut. De eerste won ik met 3-1. Daar heeft hij nou nog tegen van. Maar goed, het tweede duel, die wint hij. En dat was ook terecht. Ja. Maar goed, uiteindelijk zijn het de wedstrijden die wij in officiële competitieverbanden hebben gespeeld. Waar ik nog altijd de bovenliggende partij ben. Dus dat is ook. Hoe zijn de kerstdagen bij jullie? Zit jij hier en Kevin aan die kant van de tafel? Of hoe wordt dat verdeeld? Nee, dat valt wel mee. Ja, ik bedoel, toch? Tuurlijk, we zijn, in die dingen zijn we hetzelfde. We willen altijd winnen. Altijd winnen. Ja. En of het nou als broers zijn. En natuurlijk zijn we dan fanatiek naar elkaar toe in zo'n wedstrijd, omdat we gewoon 2 winnaars zijn. Maar daarna, als het laatste fluitsignaal is gegaan, dan zijn we ook wel realistisch. En zeggen ook wel van oké, je hebt hem verdiend of terecht verloren. Dus zo gaat dat ook wel. Dus, ik heb zelf nog niet zoveel in actie gezien, maar ben je een veel coachende trainer die of zit op de bank of... Ik ben wel een veel coachende trainer, ja. Ik ben wel actief langs de lijn. Ik denk wel een stukje rustiger geworden. Hè.
Maar goed, mijn team heeft dit op het moment heeft die een coach nodig die wel actief langs de lijn is. En ja, dat doet die ploeg goed. Ja, en ze verwachten dat ook van mij. Ja. Dat geven ze ook zelf aan. Maar gezien de situatie, jullie staan nog niet echt rooskleurig op dit moment voor. Is bij jou de spanning groot, hè? Maar Precies. ik denk bij die spelers ook iedere week. Hè? Als je op de bank zit, heb je dan denk je voor jezelf meer stress als de spelers? Of is het andersom? Nee. Ja, ik denk eerder andersom. Hè. Maar qua spanning, ja goed, die zit ook wel bij mij. Hè. Ik ga daar goed mee om. Ja. Tuurlijk, ik ben teleurgesteld als we hem natuurlijk niet pakken. Maar als je al ziet, afgelopen zondag pak je hem wel. En dan zit zeker die spanning van mij erop. En dan blijf ik motiveren. En dan zie je ook in de tweede helft kom ik met 10 man te staan na 5 minuten. En dan spelen we gewoon met 10 man tegen zwart-wit. Dan win je die pot. Ja. En dan doe je dat op karakter. Dus ik denk ook wel een stukje kwaliteit van mij. Waardoor ik ze toch blijf motiveren. Ja. En ja, dat zie je gewoon terug in die groep dat goed is. Dat hebben die nodig. En je weet, hè, op het moment dat je op zo'n positie staat, dan hoort zich alles in zo'n club. Hè. Niet bij deze club bijvoorbeeld, maar vaak hoor je dan het bestuur, de supporters, dit of dat. Ja. Dat is wel belangrijk als je een bestuur hebt, als je dan toch een beetje op de achtergrond houdt en zegt van we hebben het vertrouwen erin. Ja. En ik denk dat dan ook vaak dingen goed kunnen komen binnen een ploeg. Als de spelers het merken, de trainers, de assistenten. Ja, nee, maar dat klopt ook. Kijk, destijds heb ik met het bestuur ook gesproken. Hè. Als ik beslissingen maak, dat men daar ook achter staat. En tuurlijk, als de club, het bestuur van mening is van oké, die trainer kan het niet meer handelen of dan moet misschien iemand anders voor de groep komen, ben ik de laatste die zegt die dat niet doet, want ik denk altijd in clubbelang. Ja. Maar ze hebben mij gewoon tegen mij uitgesproken het vertrouwen van nee, jij gaat dit hier afmaken. En tuurlijk, er zijn roddels geweest. De trainer kreeg telefoontjes op een zondagavond van de trainer van TSV die zit op de wip en dit en dat. Daar lach ik om. En dan denk ik van, zolang ik van het bestuur niks hoor, en dan praat je daar even over en ze zeggen van nee, jij maakt dit seizoen af. Wij hebben vertrouwen erin dat jij dat wel voor elkaar krijgt. Ja, dat is alleen maar mooi. Dat zo'n club dan toch achter je staat, ondanks op de positie waar je staat. Ja, en dan kan het eigenlijk nooit in jouw werkwijze liggen. Als jij zelf voor 200% blijft geven. Ja, precies. Je weet zelf, het mes in de rug heb je gauw hè, in de voetballerij. Ja, absoluut. Zeer zeker. Dus goed, die krijgen een hele spannende tijd. Ja. Ik hoop dat het natuurlijk goed gaat komen. Maar ja goed, die trainingsmethodes zijn erna. Dus, En de jongens, je hebt de punt op zak nu. Dus ik zou zeggen, goed doorgaan. Ja, we hopen het. Ik bedoel, we zijn de weg nu na afgelopen zondag goed ingeslagen. We hebben nu de afgelopen 2 trainingen echt top getraind. Echt fel en ze willen. Dus daar ligt het niet aan. Hè. Ook bij hun ligt die bereidwilligheid van ze willen ervoor gaan. Maar zeker aan mij ook. Hoeveel er tegen mij hebben gezegd van hou je dit nog vol onderin? Ja, ik ben wel zo. Ik ben een vechter. De mensen die me goed kunnen, die weten dat. Ja. En ik ga gewoon door. En ik heb volste vertrouwen in mijn groep en mijn staf dat we dat gewoon gaan redden. Goeie instelling is het. Ja. En ik denk als trainer, als je dat hebt meegemaakt, onderin en ook bovenin, alle facetten moet je toch een keer mee hebben gemaakt. Dan weet je ook zelf hoe je ermee om kan gaan. Ja. Dan weet je hoe een club erop reageert. En absoluut. Komt alleen maar iedereen ten goede. Ja? Dan gaan we eens kijken of iets anders te goede komt. Die toorwand. Nou, dat is... Ja? Dan gaan we kijken. We gaan eens kijken. Henk, de shootout. Ja, we gaan 5 keer rechtsonder en 5 keer linksboven. Oké. Yep. Heel veel succes, trainer. We gaan het proberen. Eerst onder. Ja, lekker rustig aan. Wat zei je? Proberen? Dat is een hele mooie. Sorry. Ja. Ja. Dan pak ik die weg. De derde. De derde. Heb je zo'n ding thuis staan? Dat is 2. Ja. Netjes. De vierde. De vierde. Hier, pak maar gewoon nu weg. Nou, shit. Nummer 5. Oeh, het randje. Ja. Nummer 6, linksboven. Linksboven. Ik vind ook dat het gevoel in de voeten zit.
Gaan we dus proberen. Nee. Oh. 7. Komt in de buurt, Henk. Bina. De 8e. Hij zat de hoogte, was goed. Neem je tijd. Nummer 9. De laatste. Is er bijna. Gaat hem dat worden? Ja, we moeten Maurice Hamstra bij Oh! Dat was onderkant lat, laat ik het zo zeggen. Inderdaad. Nou, toch 2 uit de 10 Henk is geen slechte score. Precies. Ik zal het nog niet kunnen verbeteren op dit moment. Hey, hartstikke bedankt dat je onze gast wilde zijn vandaag. Dankjewel, Mario. Heel veel succes in de komende tijd met de wedstrijden met de RKTSV en later met de nieuwe vereniging. Ja? Dankjewel. En dan zien we ons gauw weer. Zeker. Ja? U bedankt voor het kijken naar Inkoppers en heeft u nog suggesties of leuke ideeën bij de club? Mail het ons naar inkoppers@rtvparkstad.nl. Tot de volgende keer. Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies.